Goedenavond, welkom allemaal in Neushoorn hier. Vanavond gaan we het hebben over gender. Welkom mensen thuis op de stream, welkom jullie hier allemaal. Ja, gender. Er wordt heel veel over gepraat. Er zijn heel veel tv-programma's over gemaakt. Genderneutrale wc's, het beheerst de voorpagina's. Je kan geen tijdschrift meer openslaan of het gaat over gender. Ja, je kan er dus heel lang over praten. Maar dat gaan wij niet doen, want wij gaan 3 hele mooie voorstellingen laten zien. En we hebben een hele mooie column. Je kan meedoen via Facebook. Dus zit je thuis, heb je een vraag, wil je reageren, dan kan dat. Schroom vooral niet. Iris, die zit daar. En die doet de Facebook-reacties. Hoi Iris. En hier in de zaal kun je dus ook meedoen. Als je iets te vragen of te zeggen hebt, steek even je arm op. Dan komt Jacco, die staat daar, even bij je langs. En zo proberen we er een hele interactieve avond van te maken. Ik heb eigenlijk alweer veel te lang gepraat. Ik wil heel graag de transketeers uitnodigen om hier te komen zitten. Welkom. Ik kom even tussen jullie instaan. Dan zijn we een beetje gelijke hoogte. Ja. Soort van. Ja. Welkom. Wie zijn jullie? Ik ben Bart Peters. En ik ben Chris Rijksen. Welkom. En jullie zijn de transketeers. En ik heb begrepen dat jullie normaal met 3 zijn. Maar ik zie hier 2 zitten, want... Ja, je hebt natuurlijk, als je jezelf de 3 transketeers noemt, dan ben je met z'n 3. We hebben de laatste thuis gelaten. Dat is Joe. En met hem werken we altijd samen. En hij ging even niet mee. Nee. Hij ging even niet mee. Nee, oké, dat kan. Wat was de reden dat hij niet meeging? Ja, dat is wel bijzonder. Joe is op dit moment zwanger. En, Daar mag best even gefeliciteerd trouwens. Ja, hij is heel blij. En dus dat is even de reden dat hij er niet bij is vanavond. Was wel heel bijzonder geweest. Ja, zeker. Maar goed, hey, gefeliciteerd nogmaals. Was heel leuk geweest als je erbij zou zijn. Hey, wat doen jullie precies? Wij zijn eigenlijk alle 3 filmmaker en activist. En wij maken video's om de zichtbaarheid van minderheden te vergroten. En met de nadruk op transgenders. En om daar vaak als je naar tv kijkt en worden programma's gemaakt over transgenders, dan is het vrij negatief en problematisch. En wij proberen er een wat positievere draai aan te geven. En ook de spotlight te geven aan de leuke dingen die er zijn, die er bij een transitie komen. En om eigenlijk gewoon het beeld rondom transgenders ruimer te maken. En minder eng. Ja, want jullie zijn filmmakers. Jullie hebben een YouTube-kanaal, 50.000 views geloof ik, meer dan 100 filmpjes. Ja. Wat is het meest bekeken filmpje? Het meest bekeken filmpje gaat over onze partners. Want wij zijn dus alle 3 transman. Dus alle 3 geboren als meisje en nu levend als jongen. En we hebben op een gegeven moment een serie gestart die heet The Naked Truth. En dan kunnen mensen ons vragen stellen. En dat is op een of andere manier enorm populair. Dat is wel heel logisch ergens, maar ja, oké. Maar de vraag komt natuurlijk ook, wat vindt je vriendin daar dan van? En toen hebben we gewoon gezegd, we gaan dat onze vriendinnen gewoon vragen. Ja. En die hebben ook meegedaan aan die filmpjes. En dat is wordt veel bekeken. Nou, hartstikke leuk. Jullie hoorden het dus al. Je kan ze dus heel veel vragen stellen via YouTube. Maar dat kan hier dus nu live. En dat kan dus ook via Facebook. Wie heeft er een vraag voor de transketeers? Dan geef ik jullie het woord en de microfoon. De transketeers. Ja, wacht even. Wij doen eerst dan even ons shirt uit, want dat is het idee. Jullie kunnen ons de hemd van het lijf vragen, maar wij doen alvast het eerste. Wij doen alvast een shirt. Ja, anders is het niet de naked truth. Ik ben er klaar voor. Ik heb extra lagen. Oké. Even kijken, want Jacco die heeft dus de microfoon. Yes. Ja, nou dan hier gelijk vooraan een vraag. Zeg even hoe je heet en wat je vraag is en ik hou de microfoon beet. Oké. Ik ben Joël. Mijn voornaamwoorden zijn hij en hem. En ik vroeg me af wat jullie voornaamwoorden zijn. In het bijzonder ook in het Engels, Nederlands en het Fries. Voor Fries... in het Fries moet je ons even helpen. Ik identificeer me als man, dus ook hij, hem en his, him. Eigenlijk, ja. In het Fries weet ik het inderdaad niet. He. Voor mij hetzelfde. Ik identificeer me het liefst als man met hij, hem en he, him en dus he.
Net geleerd. Goeie vraag. Ja. Mooi, nou zijn we daaruit. De volgende vraag. Mensen, schroom niet. Je hebt nu de kans om het te vragen. Eens even kijken. Jullie hebben erover kunnen nadenken. Kijk eens aan. Daar. Oh, we gaan eerst even hier. Zeg even hoe je heet en wat je vraag is. Ja, mijn naam is Oscar. Ik vraag me eigenlijk af, hoe was je eerste date als jongen? Dat is een hele mooie vraag. Hoe was je eerste date als jongen? Dat is een hele mooie vraag. Ik ben al 9,5 jaar samen met mijn nu vrouw. Dus mijn eerste date was met dezelfde persoon als toen ik nog als meisje leefde. Dus dat was niet per se heel anders. Ik weet wel, wat wel anders is af en toe vind ik het nog steeds wel leuk om met mensen te flirten. En ik merk wel dat het heel anders is om als vrouw met meisjes te flirten dan als man met meisjes te flirten. Kan je dat nader toelichten? Ja, zeker. Ik heb het gevoel dat meisjes bij mannen al iets meer een soort verdedigingsmechanisme in hebben gebouwd. En het is gewoon moeilijker als man om met een meisje te flirten dan als vrouw. Ja. Heel kort gezegd. En hoe was het voor jou? Ik ben al ruim 7 jaar samen met hetzelfde meisje. En dat betekent dat ik ook al langer een relatie heb met haar dan dat ik een jongen ben voor de rest van de wereld. Dat betekent ook dat zij opeens hetero-relatie heeft, wat ook weer allemaal gekke dingen met zich meebrengt. Maar ik heb dus ook niet zoveel date-ervaring als jongen. Moet je dat en ben jij net zo flirterig? Ja. Ik word gelezen als homoman. Veel. Dat vind ik op zich prima. Ik vind jongens ook heel leuk. En mijn vriendin ook, maar dat... Weet je wel, dat is... Ik word dus niet zo gelezen als heteroman. Dat is een beetje wat ik wilde zeggen. Dus meisjes vinden jou iets minder gevaarlijk dan je buurman? Ja, precies. Zo gevaarlijk. Nou ja, en als jongen, ik zie er nu wel weer ongeveer uit als mijn leeftijd. Maar ik zag er natuurlijk heel lang echt uit alsof ik 16 of 17 was. Dus dan ben je een soort van jong jongetje. En dat is dan spannend voor mannen. En dan word je ook, betast. En het is gewoon eigenlijk hetzelfde als dat je vrouw bent. Maar dan word je door homomannen betast in plaats van... We hebben hier ook een vraag. Zeg even hoe je heet, wat je vraag is. Ja, mijn naam is Marijn. En ik vroeg me af, als jullie vertellen dat je transman bent, wat is dan eigenlijk de meest gehoorde reactie? En wat vond je de meest fijne reactie en wat vond je de meest vervelende reactie? Zal ik eens... Ja. Nou, wat heel interessant is dat wij natuurlijk, tenzij we ons shirt uitdoen en dit soort dingen doen... is het niet zo obvious dat we transmannen zijn. Of dat ik transman ben. En als mensen daar dus achter komen, dan is het heel vaak een soort non-issue. Want die denken van, ja, wat betekent dat dan voor mij? Weet je wel? En dan hebben ze misschien iets gehoord. Dan vind jij dan iets van iets wat recent in het nieuws was rondom transgenders? Dus het is eigenlijk, gaat het heel weinig over mij, nu nog. Nou, wat ik de meest kortzichtige reactie vind, is vaak als mensen meteen benieuwd zijn wat er in je broek zit. Dan denk ik, ja, dat vind ik persoonlijk eigenlijk de minst interessante vraag. Want er gebeurt nog veel meer. Je hebt een hele wereld die eigenlijk op een andere manier naar je kijkt. Wat ik zelf veel spannender vind dan wat er nou precies in mijn broek zit. Dus dat is niet per se de allervervelendste reactie, maar dat is wel de meest kortzichtige. En wat ik heel leuk vind is, en dat is ook wat we doen met The Naked Truth, is diepgaandere vragen. Dus bijvoorbeeld, ja, ik zit even te denken aan, we hebben laatst een vraag beantwoord over, jullie zijn ook feminist, vind je niet? Weet je, hebben jullie niet ergens het vrouwenteam verraden of zo? Weet je, en dat vind ik veel spannender eigenlijk dan wat er nou eigenlijk... inderdaad. Hebben jullie niet het vrouwenteam verraden? Want je maakt van jullie lesbische vriendinnen maak je hetero's. Ja, downhill from here. Over naar de evil side, de dark side.
Ja. Vreselijk. Voor mezelf sprekende, dat is iets heel erg wat een relatie was tussen mij en mijn lijf. Veel minder dan dat het te maken heeft dat ik vrouwen stom vind. Dus dat is veel meer een ding met mezelf, tussen mij en mijn lijf, waar ik me ongemakkelijk bij voelde. En ik kan nu nog steeds feminist zijn. Misschien zelfs beter, want we weten een beetje hoe het van allebei de kanten is. En wat de voordelen zijn van man zijn en de nadelen van vrouw zijn. Wat zijn dan de voordelen van man zijn? Nou, ik wil graag wat zelfbevestiging, Ja. dat hoor je. Ja. Nou, wat er heel opvallend is, is dat er gewoon echt anders met je omgegaan wordt. En dat je dus zowel, bijvoorbeeld als ik de tram of de trein uitstap, dat mensen nu een beetje voor me aan de kant gaan. En ik dacht vroeger, toen de rest van de wereld mij meer als meisje zag, dacht ik van ja, mensen zijn gewoon een beetje lomp. En die staan gewoon een beetje in de weg. En ja, dat doet iedereen, dat gebeurt iedereen. En toen ze voor me aan de kant begonnen te gaan, toen dacht ik, oh shit. Waarschijnlijk doe ik dit zelf ook, namelijk. En dat is zo onderbewust. En ook in groepen merk ik dat ik makkelijker het woord krijg. Dat er makkelijker naar me geluisterd wordt. Er wordt meer om je gelachen. Er wordt meer om me gelachen. Mijn grapjes zijn niet beter. Weet je wel? Nee. Maar dat is echt heftig. Ik kon best wel me opwinden over hoe ongelijk het verdeeld was tussen hoeveel mannen mochten en hoeveel vrouwen mochten. En ik ben daar nu nog 2 keer zo boos over eigenlijk. Is dat testosteron of is dat... Ja, absoluut. Ja. Of bewijs, denk ik. Bewijs. Zijn er nog vragen in het publiek? Ja, even kijken. Ja, hier. Ja. Ik was even benieuwd. Hoe heet je? Corine. Nou, leuk. Welkom. Dankjewel, Jacco. Ik was even benieuwd hoe jullie ouders met jullie zijn omgegaan. Want ik kan me heel goed voorstellen, ik ben zelf tante van een transgender. Die is nu in transitie. En dat is een heel proces. Waar ouders ook echt wel een persoonlijk proces doormaken. Want ze hebben een meisje gekregen die zich dus nu ook inderdaad laat opereren en noem maar op tot jongen. Hoe is dat voor jullie geweest en hoe is dat met jullie familie? En ik was al uit huis toen ik uit de kast kwam als transgender. Dus ik had een beetje afstand van mijn ouders. Dat was voor ons allemaal denk ik wel fijn. Mijn ouders hadden het ergens wel... lag niet helemaal niet in de lijn naar verwachtingen, laat ik het zo zeggen. Maar het was alsnog wel een shock. Vooral mijn moeder had wel tijd nodig om daaraan te wennen. Maar juist ook doordat zij zoveel afstand had van dat proces waar ik doorheen ging, dat hielp niet. En hoe meer ik haar er eigenlijk bij betrok, hoe beter dat ging. Hoe beter zij dingen begreep. Ik kan me niet voorstellen hoe dat is als ouder. Maar ik vind dat mijn ouders er nu in ieder geval heel goed mee omgaan. En ze hebben gewoon echt even de tijd nodig gehad om daaraan te wennen. Ze hadden 3 dochters en nu hebben ze 2 dochters en een zoon. Dus dat is gewoon spannend. Ja. We gaan even door, want er zijn zoveel vragen. Dus ik zag nog allemaal vingers. Waar waren die net? Ja, daar onder andere. Ja. Ik ben Maria en ik vraag me af of jullie serieuzer in het werkveld worden genomen nu jullie man zijn. Ja, hebben jullie werk en worden jullie daar nu serieuzer genomen? Nou, het voordeel we werken voor onszelf. We zijn ZZP'er, filmmakers. Hoe worden we daar serieuzer in genomen? Ik ben 26. Ik ben nu, wat is het? Een jaar of 6 voor de rest van de wereld jonger. Ik heb gewoon niet zo heel veel vergelijkingsmateriaal als professioneel werkende. Jij iets meer. Ik iets meer. Ik ben 28. Maar ik heb... dat zou ik niet kunnen zeggen. Ik weet wel dat mijn collega's, mijn peers die meisje zijn en zich meisje voelen, dat die gewoon wel natuurlijk de dagelijkse dosis seksisme krijgen. Ja, en we hebben een verhaal van een transvrouw gehoord. Dat is wel interessant. Die echt echt in het kantoor leefde. Die dus eerst als man daar leefde en nu als vrouw. En die moest heel erg wennen aan hoe anders ze daar werd behandeld. En dus er is wel degelijk een verschil. Zeker in het werkende leven. Maar dat hebben wij niet ondervonden als zelfstandigen. Nou, gelukkig maar. Ja. Waren er nog meer vingers? Even kijken. Ja, hier. Hoe heet je en wat is je vraag?
Ik ben Johannes en naar aanleiding van je vorige opmerking... hebben mensen die van vrouw naar man gaan het makkelijker dan andersom? Ja, ik denk dat van vrouw naar man gaan over het algemeen een sociale upgrade is. Dat is heel cru om te zeggen. Maar dat is, ja, en ik vind dat zeg ik met pijn in mijn hart. Maar je hebt het zoveel makkelijker als jongen. En daarbij komt... Als je past in het plaatje, hè? Als je tot op zekere hoogte past in het plaatje van jongen. Daarbij komt ook nog dat het voor vrouwen vaak wat sociaal geaccepteerder is om je wat mannelijker te kleden dan andersom. Dus ik denk inderdaad zeker, naast dat wij hebben dan testosteron gebruikt, wat heel erg helpt. Want dan worden van eigenlijk je wat fijnere trekken die je bij geboorte krijgt, die worden wat grover gemaakt. Als transvrouw is dat soms wat ingewikkelder, want dan heb je eigenlijk grovere trekken die fijner gemaakt moeten worden. En oestrogeen is gewoon wat minder effectief dan testosteron. wat minder agressief, ja. Dus ja, ik denk het wel. Ik denk, het is ergens sociaal geaccepteerder om als vrouw mannelijker te zijn dan als man vrouwelijker. Nog naast inderdaad de sociale upgrade. Juist. Ja. We hebben een vraag die binnen is gekomen via Facebook. Dan gaan we even naar Iris. Iris, zou je zeggen van wie die is en wat hij zei onbestemd, neutraal wil weten? Ja, eerst een opmerking van Nathan Doorduin. Die vraagt zich af hoe die zo knap kan worden als Chris. En dan nog een vraag. Jullie zeggen, toen ik voor de wereld uitkwam als man... en vaak wordt over jullie geschreven geboren als vrouw. Hoe zouden jullie dat zelf omschrijven? En van wie was die vraag, die laatste? Van mijzelf. Oh, dus eerst, hoe kom je zo knap, Chris? Ik wil dat Nathan nog wel een keer uitleggen. Even een pd'tje met je Chatnet-account. En dan heb je het erover, ja. Ja, dan de vraag van Iris. Even, wat is de... Geboren als vrouw. Ja, geboren als vrouw. We hebben het hier heel toevallig laatst over gehad. En wat ergens fijn is aan zeggen geboren als vrouw... is dat de meeste mensen dan begrijpen wat er aan de hand is. Aan de andere kant, je wordt geboren als baby, krijsend en zo. En, en dan hebben ze ergens gekeken en dan denk je... nou, dat lijkt ongeveer op een vagina, dat zal wel een meisje zijn. Ja, maar je wordt natuurlijk... het vrouw zijn wordt daarna... aangeleerd en komt. Dus weet je als Simone de Beauvoir ook nog. En jij omschreef, het is niet alsof je soort van met jurk en hoge hakken zo de baarmoeder uitkomt. Dus dat het behalve is niet. Gordon, hè? Het is sowieso een verhaal. Maar ik vind het zelf niet erg, omdat het voor mensen gewoon duidelijk is. En zeker mensen die niet heel diep in die hele de genderjargon zitten, is het gewoon een duidelijk statement. Ik vind het niet zo erg. Ja, we hebben hier nog een vraag uit het publiek. Wie ben je en wat wil je weten? Ja, ik ben Marit en ik vroeg me af, is er ook iets veranderd in jullie seksleven sinds jullie je transitie gehad hebben? Nou, zal ik ja, de naked truth, hè? Dus, en ik denk dat er meer mensen zijn die zich afvragen wat Marit vroeg, maar dat zij durfde te vragen. Heel goed. Het is een goede vraag. Het is een goede vraag. Nou, ik zal er iets over vertellen. Als je begint met je transitie naar man, dan krijg je testosteron. En je gaat eigenlijk door een soort jongenspuberteit heen. Maar dan versneld en bewust, want je weet wat er aan de hand is. Dus het is, wat dat betreft, ja, die testosteron zorgt er wel voor dat je geiler bent. Laat ik het zo. Het is een soort van jongenspuberteit. Wat ik al zei, ik ben al heel lang samen met dezelfde vrouw. Dus daar is verder niet heel veel in veranderd. Ik moest alleen omgaan met mijn hormoonlevels en dat ik misschien iets vaker seks wilde dan daarvoor. Wat heel erg veranderde voor mij was dat ik me opeens veel fijner voelde in mijn lichaam. En dat helpt enorm met, weet je wel, want ik seks een beetje ingewikkeld en op zich wel fijn, maar niet zoveel dat je denkt, nou, hoera, ik snap waarom iedereen dit echt het geweldigste ter wereld vindt. En nu denk ik, oh, dit is leuk. Ik kan hier net zo van genieten als mijn partner. Dat is een groot verschil, ja. Ja, we gaan naar voren hier. Ja.
Hoi, ik ben Mila. Ik vroeg me af hoe jullie een nieuwe naam hebben gekozen. Heb je bijvoorbeeld van Christine Chris gemaakt? Of vond je het gewoon een mooie naam? Ja. Of heb je een boekje opengeslagen of de telefoongids? Ik heet inderdaad altijd ook Chris. Zeg maar, dat is mijn roepnaam. Ik heet inderdaad Christina op mijn paspoort, maar dat was een soort van ergens een tanteverwijzing en familie en zo. En dat, ja, zo werd ik nooit genoemd. En ik vond dat wel fijn, want ik had ook zoiets van, ik vind mijn naam past eigenlijk wel, Chris. Ik ben heel blij dat ik niet Annabel heette of zo. Dus ik heb die gewoon ook gehouden. En voor mij, ik heb voordat ik in transitie ging een beetje drag gedaan. Dus drag king. Dus dat je van vrouw als man verkleedt. En mijn drag king naam was altijd Bart. En dat was de naam die zo had ik geheten als ik als jongen was geboren. Dus, en dat vond ik bij me passen. En dat heb ik meegenomen. En wat wel mooi was toen ik vertelde over mijn transitie aan mijn moeder, was ook dat een van de eerste dingen die ze zei was van, ja, maar dan wil ik wel je naam bepalen. En toen kon ik zeggen, nou, dat is dus Bart. Dus dat heb je al heel lang geleden ooit gekozen. Dus dat vond ze heel fijn. Ja, daar is nog een vraag. Helemaal die kant. Ja, ik ben Lisa. Jullie zitten hier allebei half naakt, wat ik echt super stoer vind. En ik ben eigenlijk heel benieuwd waarom jullie er eigenlijk voor kiezen om het zo te doen. Nou, dan is het. We kunnen meteen bewijzen dat we trans zijn. Dat is heel... dus, ja, het heet de naakte waarheid. Je kan ons de hand van het lijf vragen. En het is ook... we kunnen het niet meer over het weer hebben als wij hier op deze manier zitten. Dus het haalt een laagje weg. Een laagje... een laagje afstand. Een beleefdheid ook. Weet je wel, wij gaan ervoor. Ja. Wij stellen ook ons echt kwetsbaar op. En daarbij, wat ook nog heel belangrijk is, we konden dit een paar jaar geleden nog niet op zo'n prettige manier. En nu wel. Dus het is ook een klein beetje vrijheid. Overwinning. Overwinning. Ja. Nu kan het eigenlijk. Al dat borsthaar ook laten zien. Ja. Hier is nog een vraag. Ja, hoi, ik ben Lieve. Ik vroeg me af of er ook vrienden in jullie omgeving of mensen die door jullie zijn geïnspireerd en ook uit de kast zijn gekomen door jullie verhaal en doordat ze jullie hebben gezien. Hebben jullie meer mannen gemaakt? Zo letterlijk? Ja, dat zou ik echt niet durven te zeggen. Kijk, wat er natuurlijk gebeurt is dat je jezelf aan het ontdekken bent en dat je steeds meer relaxed wordt met wie ik ben en ook steeds meer helder hebt van wie ik ben. En dan kom je in een wereld terecht, omdat het ook prettig is, met mensen die misschien ook met datzelfde bezig zijn. Dus je komt inderdaad opeens steeds meer transmannen tegen. Ja. Want ja, je zoekt elkaar ook wel een beetje op, want het is toch wel spannend op een of andere manier. Ik denk wel dat doordat het in de media überhaupt er nu veel over gaat en dat het sowieso sociaal geaccepteerder lijkt te zijn nu in Nederland, ik denk dat wel meer mensen uit de kast durven te komen. Dus, en of dat direct door ons is, dat weet ik niet. Dat zeggen ze nooit zo letterlijk. Ja, ik ben wel even benieuwd, nu ik aan deze kant sta naar de zaal. Zijn hier mensen die nu bezig zijn met een transitie of aan het begin staan, of die dit heel inspirerend vinden? Ja, nou, dan ga ik jullie allebei nog even wat vragen. Ja. Had jij dit al gedurfd, hier gaan zitten en dit zo vertellen? Dat denk ik nog niet, nee. En waar sta je op dit moment in je transitie? Aan het einde van mijn psychologische pad. En wat betekent dat? Je moet eerst bij de psycholoog komen als je bij het VU wil. En daar sta ik nu aan het einde van. Dan gaan ze allemaal vragen stellen van, weet je het zeker dat je in een ander lichaam wil leven en zo. En ja, dat kun je natuurlijk niet meer terugzetten, dus dan is het wel spannend. Wauw. Ik was helemaal vergeten hoe je heet. Maar... ik heb mezelf nu Brittany genoemd, dus ja, het is Brittany nu. Nou, Brittany, gefeliciteerd met deze bijzondere stap. Vind je het ook inspirerend wat hun doen? Jawel. Ja, ik kom zo uit Purmerend, dus daar is het al meer geaccepteerd sowieso in Amsterdam metropool. En daar zijn ook heel veel transgenders over het algemeen, want er meer mensen wonen dan in Friesland. Maar de ontvangst is hier toch hartelijk, toch? Ja, Friesland is zeker ondergewaardeerd of zo, hoe je het moet noemen in de Randstad. Nou, fantastisch. Dan gaan we even naar jou toe. Moet ik even hier tussendoor. Hoe heet je? Ik heet Julian. Nou, Julian, waar sta jij nu? Ongeveer hetzelfde punt als zij. Ik
krijg hopelijk binnenkort testosteron. Dus jij wordt ook knap geil, horen we nu. Ja, waarschijnlijk wel, ja. Ik kan me haast niet voorstellen dat jij ook niet nog toch één hele brandende vraag hebt aan deze ervaringsdeskundige. Nee, eigenlijk. Oh, oké. Hebben jullie misschien een vraag voor hem? Ja, ben je aan het wachten op... Want je gaat zo'n proces... Ben je nu aan het wachten op groen licht? Ja. Dat is cool. Spannend. Ja, dus nog een paar maanden, denk ik. Wat zijn je verwachtingen van je... Dat ik me vooral veel gelukkiger ga voelen. En even wat fijner in mijn lichaam. Ja, want dat is dan echt de allerlaatste vraag. Want anders wordt de regie boos. Ja. En terecht hoor. Want we hebben nog heel veel moois. Maar jullie komen heel vrolijk over. Jullie vertellen over de mooie dingen ervan. Wat jullie hebben meegemaakt. Maar het is ook algemeen bekend dat het ook een enorm tranendal. En ook ontzettend moeilijk kan zijn om dit door te maken. Is die schaduwzijde... door jullie vrolijke prestatie... negeer je die schaduwzijde misschien een beetje? Nou, ik denk dat er over het algemeen vrij veel plek is voor de schaduwzijde in de media. Die wordt gemaakt. En het is ook niet dat wij het daar niet over willen hebben. En niet zeggen dat er niet ook is. Dat tuurlijk, wij hebben ook alle drie dan, nu met z'n tweeën... door een dal moeten gaan om hier te komen. Dus dat hoort erbij. Ik denk dat het gewoon fijn is. Weet je, het is... We maken dingen die wij zelf heel graag hadden gezien voordat we in transitie gingen. Zo van, een beetje, it does get better. Dat je wel weet van, het wordt beter en het is niet zo laag als je je voelt op het moeilijkste moment. Dat is niet wat daarna blijft. Ik zeg niet voor iedereen is het de oplossing, maar er komt een betere tijd. Er is een toekomst. Er is hoop. Ja, fantastisch. Nou, sowieso Brittany en Julian ook bedankt dat jullie dat ook wel vertellen. En natuurlijk Bart en Chris, de Transketeers. Hartelijk dank voor jullie komst. Ja, dank u wel. Ik vind het trouwens heel leuk dat er zoveel mensen thuis meekijken. Blijf vooral je vragen stellen, want het is echt heel interessant daar allemaal op internet. Ik wil graag vragen Lisa Peters. Kom naar voren. Die halen we ook nog even weg. Welkom, goed dat je er bent. Genderspecialist, journalist voor Parool, Volkskrant, correspondent. En je gaat hier vandaag een column doen. Maar genderspecialist, daar wil ik toch nog even op ingaan. Hoe word je dat? Door te studeren. Ik heb genderstudies gedaan en heel veel over te lezen en te praten, met mensen te praten. En hoe zou jij jezelf... Wat voor gender ken jij jezelf toe? Ik zou zeggen cisgender vrouw. Oké, interessant. Kun je dat kort toelichten? Ja, cisgender is eigenlijk het tegenovergestelde van transgender. Dus ik ben een niet-transgender vrouw. Zo zou je het kunnen zeggen. Oké, helder. Hey, en de titel van je column, wat is dat? Ik pak hem er even bij. Mogen we nu zelfs niet meer gewoon man of vrouw zijn? Klinkt heel spannend. Dames en heren, Lisa Peters. Mogen we nu zelfs niet meer gewoon man of vrouw zijn? Het irritantste woord van 2017 was genderneutraal. Het kreeg 43% van de stemmen. Ook duurzaam en eigenlijk vond men nogal irritant. De irritatie voor genderneutraal begon bij een treinvervoerder die reizigers voortaan aansprak met reizigers. Een winkel die kinderkleding voortaan verkocht als kinderkleding en als klap op de vuurpijl toiletten waar alle mensen die nodig moeten naar de wc konden. Een flink deel van de samenleving ontplofte. Wat een onzin voor die kleine minderheid aanstellers. En dit waren nog de aardige reacties. De meest prangende, beetje bozige, maar wel serieuze vraag die werd gesteld was: mogen we nu zelfs niet meer gewoon man of vrouw zijn? Het zou best een interessant experiment zijn. Na de gemeenteraadsverkiezingen schaffen we gender gewoon af. Niemand mag nog gewoon man of vrouw zijn. Of iets ertussenin. Als er een kindje wordt geboren, roepen we: het is een baby. RuPaul's Drag Race wordt direct van de buis gehaald. Er staat geen M of V meer in ons paspoort. En er is nooit meer Ladies Night. En posters met zoenende mensen in bushokjes worden niet langer afgeplakt of aan flarden gescheurd, want het zijn gewoon twee mensen die zoenen.
Het is kortom een iets wat saaie, maar wel vreedzame wereld. Maar wat is het eigenlijk? Irritant woord. Een gewone man of vrouw. Zelfs in wetboeken staat er geen definitie van. Toch lijken sommige mannen en vrouwen inderdaad meer bestaansrecht te hebben dan anderen. Laatst sprak ik bijvoorbeeld op mijn werkplek met een jonge vader. Zijn dochter klimt het liefst in bomen. En hij vindt het stoer dat ze niet zo meisjesachtig is, maar een echte tomboy. Hoe zou het andersom zijn als je zoon graag in een prinsessenjurk naar school zou willen? Vroeg een andere collega. De vader viel even stil. Ik zou het ontmoedigen, antwoordde hij. Al is het maar om hem te beschermen van gepest met homo of rare blikken. Een jongen in een prinsessenjurk is blijkbaar geen gewone jongen. Tijdens mijn groepszanglessen ontmoette ik Jackie. We zongen Michael Jackson en Jessie J en dronken naderhand biertjes. Als ik over je praat, hoe mag ik je dan noemen? Hij of zij? Probeerde ik in een wanhopige poging vooral voor mezelf duidelijkheid te scheppen. Voor Jackie maakt het niet uit, ze klopten allebei niet. Voor de wereld maakt het wel uit. Daarom ging Jackie alleen nog thuis naar de wc, want de toiletten buiten de deur waren te ingewikkeld geworden. Jackie is geen gewone man of vrouw. En dat betekent blijkbaar dat er soms geen plek is voor je. En toen was het 29 september 2017. Een dag die we nooit zullen vergeten. Op vrijdagochtend werd een vrouw vermoord in haar huis in Arnhem. In een lokale krant stond de maandag erna een klein artikel. Verder had niemand het erover. Zij is ook niet de reden dat we deze dag onthouden. Want die avond raakte een vrouw vermist. En het hele land leefde mee. 2 weken later bleek dat ook zij was vermoord. De teller van het aantal krantenberichten die haar naam noemde staat intussen op 951. Het verschil tussen de twee? De eerste vrouw was een transvrouw. Een man met vrouwelijke kenmerken, al dus dat ene artikel dat over haar geschreven werd. Blijkbaar was zij het soort vrouw wiens dood ons niet deed. Zij was de persoon die niet gewoon mocht zijn. Dus om de vraag te beantwoorden, ja, we mogen nog gewoon man of vrouw zijn. Ook als het toilet of taalgebruik genderneutraal is. Sterker nog, de wereld loopt over van gewone mannen en gewone vrouwen. Vooral van die eerste soort. Aan tafel bij Voetbal Inside bijvoorbeeld, terwijl ze een transvrouw uitlachen. Kunnen we dan nu door naar de vraag die levens kan maken of breken? Mogen mensen eigenlijk nog wel iets anders zijn dan gewoon man of vrouw? En dan wil ik graag nog even het irritantste woord van 2018 indienen. Gewoon. Gewoon omdat het kan. Dankjewel. Wauw, dankjewel. Nou, we hebben heel veel geluisterd. Dankjewel. Supermooi. Gaat echt kippenvel helemaal onder je huid zitten. Wat hopelijk ook onder je huid gaat zitten, is onze volgende voorstelling. Ja, ik ga er niet heel veel over zeggen. De voorstelling Trans. Zijn jullie er klaar voor? Yes, de voorstelling Trans. Dames en heren, er is een technisch probleem. Ik vraag dat je al even geduld. Klein technisch probleempje. Je mag gewoon praten hoor. Nu niet meer. Veel plezier.
Wauw. Wauw, dank u wel. Blijf nog even staan, Niek. Ik heb echt diep respect voor die enorme hoge palen van Hakken. Echt, wauw. Hey, Igor. Mag ik jou ook nog even naar voren vragen? We gaan even iets meer naar het midden, want we staan hier een beetje aan de kant. Yes, Igor, Bosnisch-Servische theatermaker, choreograaf, acteur, van alles. Filmmaker ook nog. Jij bent de choreograaf van deze dans. Yes. Ja, trance. Ik snap het nu helemaal. Ik zat ook in een soort van trance. En ik voelde me het ene moment een soort van verleid. En het andere moment een soort van... juist dat er een afstand werd gecreëerd. Wat hebben we nou gezien? Ja, wat hebben we nou eigenlijk gezien? Ik zou dat heel graag van het publiek willen horen, maar daar hebben we geen tijd voor. Ik kan wel even snel iemand vragen. Of Jacco kan wel even iemand vragen. Ja hoor, dus als mensen... Nou ja, wat is de vraag aan het publiek? Maar weet ik niet. Wat jij hebben we gezien? Wat hebben jullie meegemaakt? Wie wilde wat over zeggen? Ja. Ik vond het af en toe heel soepel, maar soms vond ik het ook intimiderend. Zeker de laatste stukken, dat hij echt contact zocht met mensen. Dat hij echt bijna op je neerkeek. Nou, dat vond ik wel heel bijzonder. Iemand anders die nog iets wil zeggen? Nee, nou dat dus. Geïntimideerd en verleid. Ja, inderdaad. Geïntimideerd, verleid, afstand. En wat me opvalt is dat niemand iets benoemt wat ze hebben gezien, maar dat het gaat om wat we hebben ervaren. Dus dat vind ik, dat vind ik heel leuk om te horen. Ja. Waarom is dat? Omdat dat mijn... omdat dat mijn eerste doel is geweest. Fascinatie voor hakken en dan de natuur, waarbij je in trance kan raken door laaghangende zon, die dan in een auto, als je snel genoeg rijdt, kun je verblind raken, of in transitie raken door de schaduwen die op je ogen vallen. Dus net als dat licht, zo'n stroboscoop. Ja, trans in meerdere zinnen van het woord, zeg maar. Ja, vandaar de A en de E, dat het niet één is, maar samen twee vormen één. Ja, heel wiskundig. En vond je het ook mooi omdat eigenlijk het lichaam ontstijgt, de beweging ontstijgen de vraag of het nou een man of een vrouw of iets anders is? Ja, het ging me eigenlijk helemaal niet om dat mannelijke en het vrouwelijke te bevragen wat dat is, maar juist dat te vinden in één lichaam. En ja, hakken werden vroeger gedragen door mannen als wapen, omdat ze verder hun bogen konden schieten, omdat ze verder naar achter konden buigen. Zodat, en door de eeuwen heen is daar een transitie in geweest. Ja, want waarom wilde je deze voorstelling eigenlijk maken? Er was een beeld in mijn hoofd ontstaan en dat was een man op hoge hakken. En, gewoon op maandagochtend? Gewoon op de maandagochtend. Ik werd wakker en ik dacht, verrek, dat moet ik maken. En dat ging eigenlijk meer over lelijk zijn en spierkracht tonen. Dus het ging meer over het fysieke aspect van wat hakken met een lichaam doen, dan dat het moest gaan over transgender, trans iets, genderneutraal. Nee, daar ben ik nooit begonnen. Want nu we het hebben over waarom je deze voorstelling maakt, ik ben ook wel benieuwd, waar haal jij je inspiratie vandaan? Van Instagram. Heel veel. Van het dagelijks leven om me heen, wat ik zie. Ik ben sowieso heel erg visueel ingesteld, dus ik zie heel veel films. Plaatjes zoeken en eigenlijk dat gedeelte loslaten en dan tot me laten nemen en dan research doen en dan de voorstelling maken. Ja, want je hebt niet deze voorstelling gemaakt omdat transgender en trans een heel hot item is. Nee, natuurlijk niet. Nee. Het voor mij heel erg vanzelfsprekend dat ik dit maak, maar voor mij overstijgt het genderdebat. Ook al wil ik daar wel onderdeel van uitmaken. Daarom staan we ook hier, denk ik. Ja. Maar het is wel, het gaat zoveel meer om dat. We hebben hier nog een vraag uit het publiek. Ja, ik vind het eigenlijk een beetje jammer dat je dat nu zegt. Want ik vind juist de combinatie van het mannelijke en het vrouwelijke
juist heel bijzonder in deze voorstelling. Daar moet je eigenlijk nooit de kunstenaar vragen om zijn kunst uit te leggen natuurlijk. Dus je mag dat denken. Ik probeer het ook zo neutraal mogelijk uit te leggen, maar dat lukt me toch niet. Maar dat is heel erg mooi. Maar dat mag ook. Het is ook geen. Ik zeg ook niet wat u wel of niet mooi mag vinden. Dus daar ben ik ook heel blij om te. Ik vind dat ook heel mooi hoor. Ja. Ik heb nog wel even een vraag aan jou. Want Niek, jij staat hier op je hoge hakken nog steeds naast mij. Wat is jouw ervaring om dan het stuk van Igor te spelen? En heb je ook bijvoorbeeld, als je het hier speelt in het noorden... er wordt wel eens gezegd dat in het noorden de meningen een beetje anders zijn dan bijvoorbeeld in Amsterdam. Heb je verschillende ervaringen wat dat betreft met het spelen van zo'n voorstelling? Of zo'n optreden? Ja. Ja, ik kom uit België, dus ik kan nul verschil van Nederland. Het is allemaal één pot nat voor mij. Maar we hebben dus ook in Groningen gespeeld. En dat was super speciaal, want er kwam gewoon iemand op het podium meedoen. Die voelde zich dus uitgenodigd door je performance. Ja, die dacht, ik voel het, dus ik doe het. En die begon mee rondjes te draaien, nu om het heel simpel uit te leggen. Omdat hij zich uitgenodigd voelde en ook in die trance zou terechtkomen, zei hij. En dat hij zich heel seksueel aangetrokken voelde. Buiten mij natuurlijk, maar gewoon in het algemeen. En doordat hij een beetje het hek van de dam heeft gedaan, kwamen er gewoon meer mensen op het podium. Dus dat was ongelooflijk bijzonder dat we opeens met 15 mensen gewoon op het podium stonden die dit ook wilden ervaren. En dat was ongelooflijk speciaal. Dus als je de volgende keer je uitgenodigd voelt, doe het. Ja, doe het. Mooi, dankjewel. Oké, dankjewel. Nog een heel groot applaus voor Trance. Ja, helemaal nog onder de indruk. Ook nog wel een klein beetje in trance. Wil ik graag It's Tjarda naar voren vragen. Ik hoor een applausje. It's, jij bent van de 8e dag. Ja, dat klopt. En wat is de 8e dag precies? Het 8e dag-project is een project dat valt onder culturele hoofdstad. Het is een grote kettingreactie met allemaal schakels, verschillende schakels door de stad in de vorm van een 8. En dit vindt plaats op 8 juli 2018. Ja. En een van die schakels, want daarom sta je hier, heeft het thema gender. Klopt. Wat gaan jullie precies doen? Ik heb daar de projectcoördinatie over de schakel gender. Daarmee willen we een performance neerzetten rondom het thema. Hier in de Sint-Jacobstraat. Dat is dus onderdeel van het grotere iets, van de grote kettingreactie die daar is. Dit gaan we doen met performers die zichzelf figuurlijk en letterlijk durven bloot te geven. En daar zijn wij heel enthousiast over. En dit belooft echt heel mooi te worden ook. Ja, want wat gaan ze precies doen? Ze gaan zich blootgeven, maar hoe moet ik dat voor me zien? Ja, ten eerste zou ik vooral zeggen, kom gewoon kijken. En dan zie je het zelf. We gaan in ieder geval werken met etalages en kleding en geen kleding. En daar laat ik het... En jullie zoeken nog mensen? Ja, we zoeken ook nog performers. Dus voel je je aangesproken, heb je iets met het thema, dan kan je je aanmelden. Je kan een mailtje sturen naar gender8dag@hotmail. Dit staat op de Facebook ook van 8e dag. Dus ben je geïnteresseerd, dan kan dat. Even een pb'tje doen en dan kun je ook meedoen, denk ik. Ja, dat kan ook, zeker. Nou, helemaal goed. Zijn er hier gegadigden? Meld je bij IT. Voel je vooral vrij. Je mag dus je kleren uittrekken en door de straat hier gaan lopen. Ja, mag nu ook. Ja. Mag nu ook. Ja, dat mag natuurlijk ook. Hey, dankjewel. Dankjewel. Meld je vooral aan. Even een pb'tje op de 8e dag. Er wordt inmiddels een banner het podium opgelopen van de Comedy Kitchen. En ik wil graag... we gaan even lachen, want gender is ook luchtig. Althans, ik hoop dat we heel erg gaan lachen. Gender kan ook een heel luchtig en vrolijk onderwerp zijn. Ja, we gaan beginnen met Janneke van de Comedy Kitchen. Ja, van de Comedy Kitchen. Wow, dat gaat bijna standaard. Ja, we gaan beginnen. Sorry. Lieve mensen, Janneke.
Ja, goedenavond Leeuwarden. Hoi. Hi, ja, leuk om hier te zijn. Ik ben Janneke. Ik kom uit Utrecht. En ik was vandaag even in de tuinen. Hebben jullie de tuinen in Leeuwarden? De tuinen, dat is zo'n... Ja? Nou, voor mensen die het niet kennen, ja, het is een winkel inderdaad. Het is een beetje zo'n... Ook een straat, nou dat wist ik dan niet. Maar in ieder geval in Utrecht is het gewoon een winkel. En dat is een beetje zo'n levensbewuste winkel voor de esoterische 40-plus vrouw. Dus ik mag daar nog lang niet komen. Maar ik kom er wel graag, want ik vind het een hele fijne winkel. Ik vind het een hele veilige winkel. Ik heb ook altijd het gevoel dat als ik de tuinen inloop, dat ik gelijk een soort wonderbaarlijke genezing onderga al. Weet je, alleen al door te kijken naar spirulina en maca-poeder en tarwegras dingen. Ik koop het natuurlijk ook wel even, want je weet me nooit. Maar ja, ik vind het een hele fijne winkel. Ik vind het een beetje de baarmoeder onder de drogisterijen. Ik voel me daar geborgen. En dat komt misschien ook wel door die walvismuziek die ze daar dan spelen, weet je wel. Dan hebben ze van die cd'tjes en dan hoor je zo... Ik heb dan altijd heel erg de behoefte om zo lekker in foetushouding zo op die hittepitten te gaan liggen en dan de hele dag helemaal lekker niks meer te doen. Ik hou ervan. Echt een heerlijke winkel. Je moet heel even bij de ingang zo langs de geparkeerde bezemstelen, maar eenmaal binnen kan je, ik in ieder geval, op je Crocs, in je huispak, zonder make-up en met vet haar rondlopen, ben ik nog het lekkerste wijf van de zaak. Ja, en op een bepaalde leeftijd heb je dat nodig. Dus nee, fijne winkel vind ik het. En ik ging er naartoe vanwege de theemuur. In ieder geval in Utrecht hebben ze een hele achterwand met alleen maar thee. Ja, het is echt zo'n soort... Het is een beetje dat liedje uit de jaren 80 van thee. Generatiekloofje. Nou goed, je had een hele achterwand met thee. En nou ja, goed. Dus je hebt daar echt thee voor alles. Ik noem het ook wel de orgasmemuur voor de levensbewuste 40-plus vrouw. Dus niet voor mij. Maar ik had wel thee nodig, want ik voelde me niet zo lekker. En je hebt daar echt thee voor alles. Je hebt daar thee voor goede nachtrust. Je hebt daar thee voor betere stoelgang. Je hebt daar thee voor na de scheiding. Je hebt er thee om je aura te cleanen. Echt waar. Wat je ook zoekt, je vindt het daar. Dus ik ging daar even lekker kijken. Dus ik stond zo voor die muur. En ik zag daar op een gegeven moment in het midden een pakje wat ik nog niet kende. Dus ik ging wat dichterbij om het te lezen. Want, dus ik zo een beetje zo kijken. En toen las ik op dat pakje Man's Tea. Man's Tea, Leeuwarden. Thee voor mannen. Jullie zijn niet onder de indruk. Ik dacht echt, hè? Wat? Huh? Wat? Huh? Wat is nou in godesnaam thee voor mannen? Ik bedoel, waar slaat het op? Is dat thee voor bij je biefstuk? Is dat thee in van die harige zakjes? Is het thee met biersmaak? Hoppethee? Ik bedoel, wat? Thee voor mannen? Er komen geen mannen in de tuinen. Laat staan dat ze daar thee gaan kopen. Ja? Ik bedoel, dit is gewoon een soort... En als je het wel doet, ja, sorry, maar dan ben je een klein beetje een natte wind, als je het mij vraagt. Dit is een beetje het effect dat stel, ik kom uit mijn werk en ik vraag aan mijn vriend... schat, wil jij lekker een biertje? En hij zegt dan tegen mij... Nou, popje, poepje, scheetje, doe mij maar lekker Man's Tea. En dat ik dan vervolgens zeg... Nou, schatje, popje, poepje, scheetje, is goed. Ga ik lekker voor je zetten. Gaan we daarna even samen onder de bank je ballen zoeken. Ja? Hè? Man's Tea... Hou nou toch op. Ik bedoel, echt, er is geen zichzelf respecterende man die daar Man's Tea koopt. Het is ook helemaal niet te verkopen aan mannen. Het is geen enkele manier om Man's Tea aan de man te brengen. Dus, nou, tenminste, ik kan me één manier verzinnen om Man's Tea aan de man te brengen. En dat is omdat mannen heel visueel zijn ingesteld. Dat is als je er een hele gelikte reclame omheen verzint, hè. Waarbij je dan een ontzettend lekker wijf in bikini zo omhoog ziet komen in beeld. Een beetje zo de mond afveegt. En dan hoor je zo'n hele zware voice-over. Man's Tea, thee voor na het pijpen. En dat dan alle mannen zo naar de tuinen rennen. Maar verder betwijfel ik het. Ik vind het echt Man's Tea. Ik bedoel, sorry, het is een grens. En ik vind het een beetje de consumindfuck. En met consumindfuck bedoel ik die hele aanwas van producten die we allemaal helemaal niet nodig hebben. Maar dan toch op een moment, als het er is, denken van... nou heb ik het nodig en nu word ik ook echt gelukkig. Ik bedoel, we kopen, we verzamelen. Als je doodgaat heb je een huis vol met troep. En het helpt niks. Ik heb ook van die spullen dat je denkt, waarom? Ik heb een la vol met een uienkam, een eiersnijder... een vacuven, een massagespin, een tenenspreider. Heeft iemand hier wel eens een tenenspreider gebruikt? Dat is gewoon een Vietnamees martelwerktuig. Echt waar. Het is spullen voor niks. Het is een consumindfuck. En in die hele gedachtegang daarvan las ik deze week iets. Ik las iets in het Stadsblad van Utrecht. Utrecht heeft vanaf deze maand, elke maand, een 40-plus disco.
Ik moest het toch even lezen. Wat is er nou zo bijzonder aan de 40-plus disco? Dat weten jullie misschien nog niet, misschien daar achterin. Die begint om 9:30. De 40-plus disco begint om 9:30. Waarom? Omdat je om 12 uur de oppas weer moet aflossen. Dat is de hele gedachte erachter. Ik bedoel, dat is gewoon heel gek. Maar ik dacht wel, maar wat is nog meer dan heel specifiek aan een 40-plus disco? Zetten ze daar de muziek wat zachter, zodat de gehoorapparaatjes een beetje rustig blijven? Of halen ze de beats maar helemaal uit de muziek, zodat die pacemakers niet op hol slaan? Want, stond eronder in kleine lettertjes, de 40-plus disco is een gezellige avond van 40-plus tot 60-plus. Ja, wat is dat voor doelgroep? 40 plus tot 60, wat is dat voor doelgroep? En bovendien, die doelgroep die zit helemaal niet te springen om een disco. Voor die doelgroep is al iets ontwikkeld, heel marketingtechnisch. Dat heet de museumjaarkaart. Die moet je niet naar de disco sturen. Bovendien, ik snap dat je wilt dansen op je eigen muziek. Ik wil ook dansen op Snap, Pump Up The Jam, Too Unlimited. Beter is er niet gemaakt. Maar dan moet je thuis doen, in het donker. Dan moet je helemaal niemand mee lastigvallen. Het ziet er namelijk niet meer uit. Maar ja, er gaan wel mensen naar een 40-plus disco, kan ik je vertellen. Dus ik dacht, hoe beland je daar nou? Hoe beland je nou op een 40-plus disco? Dus ik ging er een beetje over fantaseren. Toen dacht ik, nou, volgens mij gaat het ongeveer zo. Dat is dat je, zeg maar, je bent vrouw, je bent halverwege de 40. Je bent gescheiden, want je vent is er vandoor met een of ander 20-jaar jonger secretarieel mokkel. En jij zit thuis in de Vinex-wijk met je 2 kindertjes. En je bent op een gegeven moment wel een beetje klaar met treuren, met al je yoga en je mindfulness en je empower de vrouw en jouw cursussen. En je denkt, weet je wat? Ik wil wel eens wat anders dan op zaterdag naar de tuinen. Ik wil eens gewoon weer lekker stappen. Ik wil weer zo lekker een beetje stappen, een beetje dansen, een beetje sletten. Daar ben je op een gegeven moment gewoon weer aan toe. Maar ja, hoe doe je dat? Kijk, vroeger ging je gewoon naar de discotheek om iemand te ontmoeten. Maar ja, als je daar nu naartoe gaat, dan staan er allemaal 20-jarige MDMA-slikkende Justin Bieber lookalikes die net zo oud zijn als zijn zoontje. Dus daar kan je het niet op. Tenminste, dat hoop ik dan voor je. En de andere kant van het spectrum is internetdating. Tinder en aanverwanten. Nou, daar kan ik heel weinig over zeggen. Ik ben blij dat het aan mij voorbij is gegaan. Dat is gewoon een feit. Ik hoor er hele enge dingen over. Ik ken mensen die erop zitten, die hebben me laatst verteld dat je niet in plaats van die pasfoto's die voorbij komen, dat gebeurt niet meer. Je krijgt tegenwoordig gewoon dickpics in your face. Ik ga het niet eens uitleggen. Je wordt gewoon digitaal geswaffeld. Daar komt het op neer. Maar dat wil je ook niet. Dus als je moet kiezen tussen dit en dit, dan denk je, nou, weet je wat? Ik ga wel naar de 40-plus disco. Ja. Dus je belt de buurvrouw en je zegt, wij gaan lekker tutten. Wij gaan lekker stappen. Dus jullie trekken een wijntje open. Je doet lekker Rick Astley nog eens een keertje aan. Weet je wel? Never gonna give you up. Je hebt je keertje weer geschoren voor het eerst sinds de geboorte van je eerste kind. Je denkt, goed, lekker fris, lekker fruitig, lekker fris. Had ik misschien eerder moeten doen. Was hij niet weggegaan. En je hebt ergens van zolder heb je nog een oude stapbroek gevonden waar je zelf in wurmt. Zo'n korel met wortelpijp voor mensen die het zegt. Hij komt terug. Dan wurm je zo helemaal zo in. Zo, zodat je acuut een thigh gap hebt. Een thigh gap, dames. Nee, stond in de Linda, dat je dijen elkaar niet raken. Ik noem het ook wel de anorexia look, mij lukt het niet. Maar goed, daarmee strompel je dan zo richting de 40-plus disco. En dan wil je dan lekker gaan dansen, want dat is wat je gaat doen. Je gaat lekker dansen, je gaat lekker stappen. Maar ja, waar ik dus heel bang voor ben, is dat je in die 40-plus disco belandt. En dat je dan voor de allereerste keer hoort wat er echt wordt gezongen in die nummers uit je jeugd. Want ik kan eerlijk zeggen, ik zong dat vroeger dus fonetisch mee. Ik ben opgegroeid in Noord-Groningen. Ik sprak net een beetje Nederlands, laat staan Engels. Dus mijn cassettebandjes, daar stond dan dingen op als, nou ja, bijvoorbeeld Gloria en Stefan met Dr. Piet. Dr. Piet. En, ja, en je had George Michael met Careless Whisper. Careless Whisper, waarin hij zong, dacht ik, Guilty Phillips got no rhythm. Want mijn broer heet Philips en die kon niet dansen. En ik dacht, ja, dat weet George gewoon. Die weet dat, ja. Dat kan niet anders. En je had ook nog Pump Up The Jam met dat nummer van I want a place to stay. Pressure boobies on the boys tonight. Make money. Wat ik daarbij heb gedacht, weet ik niet. Maar nogmaals, Noord-Groningen, dat is gewoon een heel groot excuus voor van alles. Maar goed, je gaat lekker dansen. Je komt er binnen en je denkt, nou, weet je wat, we gaan lekker dansen. Maar dan kom je er eigenlijk binnen nood aan achter. Op muziek uit de jaren 80 en 90 kan je niet dansen. Je kan alleen iets doen wat lijkt op Nederland in beweging. Er zit namelijk helemaal geen ritme in. Of je kan nog één ander ding doen. En dat is voor de kenners onder ons, als je het wel hebt meegemaakt. Is dat je tegenover elkaar gaat staan. Dat je je tasje op de grond zet.
nadat je je kuif hebt getoupeerd. En dat je dan een soort mimend en schreeuwend zo de tekst naar elkaar gaat uitbeelden. Omdat de teringherrie zo hard is dat je gewoon niet meer normaal kan communiceren. En dat je jezelf gewoon 20 jaar na je laatste discobezoek gewoon weer terugvindt met het meeblaren van datzelfde kutnummer. Het gaat ongeveer zo. Before we go any further, do you love me? Will you love me forever? Do you need me? Will you never leave me? Will you make me so happy for the rest of my life? Will you take me away? Will you make me your wife? I gotta know right now. What's it gonna be, boy? I can't wait all night. What's it gonna be, boy? Yes, or, let me sleep on it. Baby, baby, let me sleep on it. Nederland in beweging. Let me sleep on it. I give you your answer in the morning. I gotta know right now. En daar ben je echt te oud voor. Dus je denkt, maar je gaat even wat drinken aan de bar. Je strompelt naar de bar met je thigh gap. Je hart klopt in je broekje. Je loopt er naartoe en daar zie je hem, hè? De man om wie het allemaal begon. De man voor wie jij naar de 40-plus disco ging. De man die je wakker gaat prikken. De man van je tweede leg. Dus je gaat er naartoe. Je ziet het gebeuren. Je kijkt hem aan. En wat drinkt hij? Man's tea. Wat ik maar wil zeggen. Man, vrouw, trans, het, wat je ook bent. Maakt mij niet uit. Maar thee is gewoon thee. Dankjewel. Ik ben Janneke Jager. Yes, dankjewel. Blijf nog even staan. Ik wil graag Sula er ook even bij hebben. Die komt van achter ergens. Yes, daar is ze al. Hallo. Hey. Hi. Hey, jullie zijn de Comedy Kitchen. En dat is een stand-up comedy collectief voor vrouwen. Is dat nodig? Is de stand-up comedy wereld zo'n mannenbolwerk? Ja, dat is het zeker. Maar het is ook gewoon leuk en gezellig met vrouwen op stap te gaan. Ja, en is het nodig ook voor het perspectief, denk je? Ja, absoluut. Ik denk dat je er gewoon een hele andere visie op krijgt. Dat hoorden we net al van de transcateers. Dat je dus de wereld anders beleeft en anders wordt gezien als vrouw en vanuit het perspectief van een vrouw. En dat maakt de humor ook anders. Ja, want er zijn echt best wel heel weinig. Want als je dan stand-up comedy wel eens op de comedy wel eens op tv ziet, ja, het zijn eigenlijk, ja, vergeef me, best wel vaak mannen. Ja, dat komt ook... wie wil je uitzenden? Of waar kijken mensen naar? Naar welke... Kijken mensen, denk je dan eerder naar mannen dan naar vrouwen? Ja. Ik denk dat er nog een humorplafond is. Dat we nog een glazen plafond, dat we daar doorheen moeten breken. Dus er komen wel steeds meer vrouwelijke comedians. Maar het is sowieso een zwaar vak om het vol te houden. Dus heel veel mensen beginnen en stoppen. Maar zolang er weinig vrouwen zijn, dan... dat maakt het nog zwaarder, vind ik. We zijn een paar jaar op stap geweest. We hebben 4 theatertournees gehad met Comedy Kitchen. En dat maakt het lichter. Het zijn leuke shows. Het is fijn. Het is gewoon... het is gewoon een feestje inderdaad. Op podium en in de kleedkamer. Het biedt net wat andere verhalen. Ja, want in de kleedkamer zien wij natuurlijk niet wat er gebeurt. Dat zal 100 keer heel gezellig zijn. Nee, maar precies. Maar het is ook een andere energie. En het gaat uiteindelijk om welke diversiteit aan verhalen presenteren. Ik wil anders de single story, waar het heel vaak over gaat nu. Diversiteit. We moeten dat openbreken. We moeten meerdere perspectieven laten zien. Wat vinden mannen van vrouwelijke stand-up comedians? Ja, dat verschilt per man. Daar kan je geen over het algemeen. Over het algemeen hoor je toch best wel vaak nog... vrouwen zijn ook grappig na afloop. God, meestal denk ik, vrouwen zijn niet grappig, maar je was wel grappig. Ja, dat zegt alweer genoeg. Dat is gewoon een verschrikkelijk plafond waar we tegenop blijven boksen. Deze vragen worden altijd gesteld. En voor mij is het gewoon van, je moet het gewoon laten zien. En in een show hebben we gewoon 4, 5 verschillende vrouwen. En dan zie je 4, 5 verschillende stijlen van humor. Stijlen van comedy. Fysieke gebruik. Het zijn geen mannen, vrouwen. Het zijn
diverse mensen. Maar omdat je zo weinig vrouwenpodium ziet, denk je dat er een verschil is. En dat wilden wij met Comedy Kitchen. Daarom is dat ooit ontstaan. Om gewoon hier 4, 5 verschillende vrouwenpodium. Hey, nou kan je niet meer zeggen, ik hou eigenlijk niet zoveel vrouwenhumor. Want ik kan me niet voorstellen dat je niet om 1 iemand hebt moeten lachen. Snap je? Dus het gaat om diversiteit. Diversiteit. Waarom de naam Comedy Kitchen? Ja, het bekt lekker. Het is een goed concept. Als je zegt, je kookt iets met elkaar, daar komt wat vanaf. Het heeft een lekker smaakje, voor iedereen wat wils. Ja, het is eigenlijk wat de slogan eronder. Een entirely different menu. De keuken was van oudsher het vrouwendomein. En doordat je het van binnenuit weer opeist en verandert... Dus van binnenuit het huis veranderen... verander je ook de wereld. Heel klein beetje. Nou, wat ik dus wel heel grappig vond, persoonlijk... is dat ik bij mannen stand-up comedians... heb je dan vooral dat je denkt... oh, haha, wat grappig. Maar bij jullie heb ik ook wel een beetje... oh ja, en dan ben ik nog niet zo jong als jullie. Maar wel dat het herkenbaar is. En dat vond ik heel erg leuk. Ik wil jou vragen om richting coulissen te gaan. Want jij mag zo nog een performance doen. Janneke, dank je wel. Dames en heren, Sula. Hallo. Hallo, Ljouwert. Oh, denk al. Hè? Oh, jullie zijn er nog. Wat goed. Nou, mijn naam is inderdaad Sula Notos. Dat is Grieks voor genderneutraal single. Dus, ja. Nou, Lisa zei het al, genderneutraal. Dat was het meest irritante woord van 2017. En het begon natuurlijk allemaal met de beste reizigers van de NS... dat zijn lieve Amsterdammers van de gemeente Amsterdam. Genderneutrale kleding van de HEMA. En mensen hadden zoiets van, waarom moet dat nou? Ik bedoel, waarom taal wordt zo zwaar? Daar moet ik de hele tijd over nadenken. En dat heb ik nooit eerder hoeven doen. Nou, ik mag niks meer zeggen. Ja, maar wacht eens even. Volgens mij... interpreteer je genderneutraal helemaal verkeerd. Mensen denken dan dat je het inderdaad niet meer over mannen en vrouwen mag hebben. Dat ze helemaal gelijk worden getrokken. Dat ze hetzelfde aan moeten. Dat iedereen dezelfde kleding aan moet. Zeg maar, net zoals in communistisch China. Allemaal dezelfde donkerblauwe pakken. En dan zeggen ze, ja, als het zo moet, dan hebben we geen seksuele aantrekkingskracht meer. Dan hebben we geen seks meer, geen baby's. Nou, iedereen dood, einde mensheid. En dat allemaal door beste reizigers. Dat is echt bizar. Ik denk wel, het is toch leuk? Ik vind het wel leuk als je iets dieper over moet nadenken. Hoe kan ik de mensen aanspreken? Weet je wel? Lief publiek. Lekkere mensen. Lekkere eerste rijen. Dat is toch gewoon heerlijk. Singles en gewone mensen. Ja, zo, dat is toch leuk? Een beetje meer creativiteit. Ja. Nou, over kleding gesproken trouwens. Wat mij opvalt, ik weet niet of jullie dat ook is opgevallen. Bij vrouwenondergoed heb je van die kleine strikjes. Is je dat wel eens opgevallen? Op je onderbroeken, van je kleine strikjes. En op je BH zo, van die kleine strikjes. Ik denk, met kleine strikjes, wat doen die daar nou? Nou, volwassen vrouwen die kleine strikjes zo horen. Ik van, hè? Ik ben een cadeautje. Ik ben een cadeautje. Wat zou erin zitten? Wat zou erin zitten? Oh, een opblaasbare krokodil. Of krasloten. Of een marktconforme loonsverhoging. Of wie gaat me openmaken? Iemand uit de lekkere rij. Uit de lekkere eerste rijer. Huh? Wil je me openmaken? Ze kijken me een beetje bang aan. Ljouwert. Dat is toch grappig, hè? Dat is bedacht door de fabrikanten. Die denken van, nou, dat vinden wij leuk. Dat vinden wij leuk. Blijven ze toch een beetje meisjes. Blijven toch een beetje meisjes, vrouwen, hè? Als je ook denkt over babydoll.
Een babydol. Weet iedereen wat een babydol is? Zo'n halve vitrage is dat. Zo'n sexy dingetje. Ja, kijk mij aan. Weet je wat het is? Serieus? Dat hebben jullie hier niet. Nee, dat doen wij niet aan hier, een Ljouwert. Een babydol. Maar überhaupt dat woord. Een babytje en een pop. Voor volwassen vrouwen. Dat is toch schattig, klink je dan een beetje. Maar ook als je kijkt naar nachtkleding voor vrouwen... dan kun je aan de ene kant kiezen uit sexy nachtkleding. Inderdaad, dus zo'n babydol, zo'n half gordijntje. Charretels doe je dan aan. En hoge hakken. Want dan kun je niet wegrennen. Dan denk je, pak me dan. Kom maar, pak me. Oh, jager, kom maar, pak me. Pak me. Oh, je hebt me. Oh, ja, jager, jij. Kom maar. Dus dat, dan heb je deze keus. Of je hebt van die de dikke katoenen pyjama's. Die tot boven helemaal dichtknoopt. In pastelkleuren, lichtblauw of lichtroze. Met die grote beren erop. Of I love coffee. En dan doe je daar je konijnensloffen onder. Lekker een dikke nachtcrème op. Je zegt tegen je vriend... Ik weet niet wat jij gaat doen, maar ik ga ze naar bed. Om te slapen. Dat is gewoon verschillen in kleding. Ja. Het is echt wel... mannelijkheid, vrouwelijkheid. Als je kijkt van... Wat waarderen wij in mannen? Dan is dat toch... intelligentie. Daadkracht. Leiderschap. Humor. Nou, wat wordt er gewaardeerd in vrouwen? Uiterlijk. Jong. Ja, gewoon een lekker wijf. Toch? Dus daar komt het eigenlijk op neer. That's it. Voor de rest is het eigenlijk niet belangrijk. Madonna werd vorig jaar 59. Dus in mannenjaren is dat gewoon dood. Heb je eigenlijk niks meer aan? Ja, ik weet niet, ga maar weg. Ik weet niet. Niks gewoon weg. Hey, maar, ja, het is toch raar. Vrouwen zijn de hele tijd bezig met hun uiterlijk, hè? Ze zijn de hele dag bezig met... Ja, hoe zie ik eruit? Hoe hou ik eigenlijk mijn gezicht vast? Dat het niet oud wordt en niet gaat rimpelen. Dus dan dat is toch... dat doe je vooral met een duckface. Dat is toch... want als je zo doet... Ja, het is en lelijk en... Hè, dat houdt het niet van. En je ziet de rimpels. Dus gewoon... Grote ogen. En duckface. Dus eigenlijk kijk je de hele tijd verbaasd. Vrije wil? Huh? En als je goed kijkt, zie je zo uit een mondhoekje zo hun IQ heel langzaam wegcijpelen. Zo. Oh, eten. Nee joh, daar ben ik al heel lang geleden mee gestopt. En met plastische chirurgie zit je eigenlijk dat gezicht vast, hè? Oh, zo. Oh, ik ben heel erg boos. Ik ben echt heel boos. Maar daar heeft niemand last van. Daar heeft dan niemand last van. Dat is perfect. En terwijl vrouwen bezig zijn met hun uiterlijk... wordt de drang, of de hang, wat is het? Hangdrang naar de sterke man steeds groter, hè? Dat is ongelooflijk. Ik bedoel, Berlusconi is zelfs terug. Ik dacht dat hij dood was, maar hij is terug om Italië te redden. Nou, wie hebben we nog meer? Trump gaat Amerika redden. Daar is hij heel goed mee bezig. Poetin, Erdogan, Angela Merkel. Weet je, echte mannen, weet je. Dat is gewoon... sterke mannen. Iedereen wil dat. Iedereen heeft dat nodig. En weet je hoe dat komt? Ik denk dat dat komt omdat wij gebrainwashed zijn. Door die die Hollywood-films. Dirty Harry. Ken jullie die nog, Dirty Harry? Come on, make my day. John Wayne. Tarzan. Nou, dat was net meer een kat, maar goed. Jane! Rambo. Wie hebben we nog meer? Bruce Lee. Shrek. Harry Potter. Echte mannen. Ja. En ik snap het wel, dat zijn helden. En iedereen houdt van helden. Ik ook. Ik hou ook van een held. Die je komt redden. Als er geen hoop meer is. Want dat is een held eigenlijk, hè? Het is hoop. Hoop. En ik keek altijd naar westerns.
Daar hou ik heel erg van. En als alles in de brand stond en iedereen zat te huilen of in half dood, overal lijken. En wie kwam daar op het paard? De Lone Ranger. Die kwam iedereen redden. Dat vond ik zo mooi. En ik wilde me zo graag identificeren, maar er waren altijd mannen. Want je hebt maar 2 soorten rollen hè, in westerns. De damsel in distress. Ken je wel, hè? Damsel in distress. Dus de nette vrouw, die is helemaal vol ornaat gekleed. Helemaal dichtgeknoopt, grote hoek. En dan een waaiertje in de woestijn, hè, 40 graden. Oh, sorry. Can someone help me, please? I'm going to faint. Sorry. A man? Can someone help me? Of, je had, wat is de enige andere rol? Hoer. Dank je. Hoer. Inderdaad, van veel minder kleding aan natuurlijk van... Hi, cowboy. Are you hungry? Nou, die 2 rollen maar. Heel passief, wachtend tot ze gered zouden worden door een man. En dan denk ik, echt. Ik wil ook een held zijn. En we kunnen allemaal helden zijn. Weet je? En als je het kunt bedenken, kun je het ook zijn. She's not a girl. She's not just a damsel in distress. She's pissed off, and she knows how to use a gun. You better watch your back, suckers. Her name is Donna Anna Maria de Almeria. The most dangerous woman in the Wild West. And she loves to dance. She's a left and right-handed gunslinger. She can draw her 6-shooter faster than any pistolero west of the Pecos. Riding her horse Cabillo like a tornado. She's a smoking, drinking, and cursing broad. A moving violation, but she ain't crazy. She's Donna Anna Maria, the Almeria. She's as beautiful as she is tough. Her long black hair curling in the wind. No dame to fool around. She's wearing pants, not because she wants to be a man. She wears them because she's Donna Anna Maria, the Almeria. A woman on a mission. A woman ready for the man who did her wrong. Dankjewel Sula. Dankjewel Comedy Kitchen. Superleuk. Ja, we zijn er doorheen voor vanavond. Nou ja, dankjewel publiek op de stream. Dankjewel publiek in de zaal. Dankjewel artiesten. Ik wil heel graag afsluiten met nog een reactie van Facebook. Iris, ik kom even bij jou. Ja. Er kwam nog wel een hele mooie reactie binnen van Gea Wietsma. Wat maakt het uit wat je bent? Het gaat erom wie je bent en dat je gelukkig bent met wie je zelf bent. Nou, dat vind ik een hele mooie afsluiter. Volgende week gaan wij het hebben over ontspullen en circulaire economie. En ik hoop dat we jullie dan zien. Dankjewel.